denk net dat je ook gauw nee is. Nee, dat zit net in het boekje. Nou, ik begin hier met die container met erbij, die bak met erbij, bregen moet er weer omheen. Dan maak ik de vliegen weer, dan gooi je er een beetje wat vet erop en dat maak ik er helemaal skin. Ik ben Ritsert van den Berg en ik ben een jongenszandig. En zolang er nog een kietkant uit, dit gedeelte van mij. Hier. Nou is het vaak zo, als wij meestal van Johan Zandig opziekje, dan ben we bij ze thuis. Maar we staan hier heel ergens oors, hoe kan dat? Ja, dat klopt. Nou, dat is ik zeggen. Ik ben maar 60 heel in de fut raken. Terug omstandigheden. Ik heb altijd bij de weekwacht werken. En dat ging toen net zo geweldig. Dit wat erbij, die greep op elkaar, die school ik daaronder, die jaren er al onder zitten. En toen moesten 12 jonge jongens uit, maar een jong gezin. Ik denk, nou, dat jongens luisteren. Geef maar voor, zo. En die jongens konden toen blijven. Ik ben er ook ziek van, hè, echt weer. Maar toen kon ik voor dezelfde week bij Volkswagen rijden in Balzit komen om onderdelen voor te brengen. Nou, dat heb ik met beide handen ongegrepen. En toen zo'n Onenberg was je mij naast het. Als het wasmaatje voor blauw als oproepkracht. Maar het had nooit waarschijnlijk hoe net verder komen. Dus ik ben er nog. Dit stuk nog en dit stuk. Nou, en moet helemaal droog maken worden, nou? Maar de trekker. Per stuk, nou? Dan maak je droog. En hoe zou deze vlier eruit zien als jou dit nou net was doen? Ja, dat soort een hoekje, dat kan ik wel eens zeggen. Ik denk dat we daar zo'n hoekje krijgen. Zoks. Nee, het is vrijwillige basis. Nou, ik ben hier op 0 euro contract. Als ze mij nodig hebben, bel ik me. Ik kom hier maar net zelfstandig om te verenigden is ik wat. Ze bellen mij, als ze mij nodig hebben, dan moet ik bellen. Heeft u de sleutel gewonnen? Ja, ik heb de sleutel. Als je niet doet de bron. Oké. Alsjeblieft. Nou, waar zit de woed? Dat is die buiten op de hoeken. Ja. Ik breng een heel soort auto's van klanten, dus waarom? Niet voor reparatie weg te hebben, of dat een klant een auto kocht heeft bij ons. En die is dan al even een kleermaker, dan vreet hij een heel soort mee van, nou, kan je me wel brengen. Als je het hier uit de Limburg is en die koopt een auto bij ons, die komt vaak wel even te zien, de auto, als het een zin is. En als er een al even een kleermaker is bij ons, dan mogen we graag dat wij hem brengen, want ooit moet hij maar vaak een snipper doornemen bij ons spreken. Goeiedag. Nou, die auto is klaar. Waarom vind je het zo wichtig dat je nog altijd onder de gang bent? Ja, het contact met mensen, hè, dat is belangrijk. En je zorgt naar een soort wat er in de autowereld en in de mobiliteitswereld gebeurt. Nou, ik kom heel vaak bijvoorbeeld bij zo'n bedrijf als zo'n carrosseriebedrijf, bijvoorbeeld bij Berlicum. Oh, jongens, het is wat ze daar maatje kunnen. Dat is toch echt onvoorstelbaar. Maar kun je je voorstellen dat je thuis komt te zitten en dat je dit net meer hebben? Jawel. Ja, zeker. Maar dan moest er iets. Dan moet je al problemen hebben. Hoor. Als je ziek wordt of je verkeerd wordt of je vrouw verkeerd wordt, ja, dan kan het gewoon eens. Want wij zijn soms een hele dag onderwijs. Ik moest per uur onderwijs. Maar je bent wel heel loyaal onder je werk. Wat verstaat je onder loyaal dan? Ik denk net dat je ook gauw nee is. Nee. Dat zit net in het boekje. Nee, dat klopt. Nee, maar dat ben ik moet luisteren, jongen. Ik kom uit het gezin van Tolf Bern. Ik bedoel, ik ben hier een liedbedrijf. En dan moest de wind zongen en ik in de fjouwen, maar dan moet al hier bewezen vragen. We waren altijd bezig. We zaten dat ik al hier, gewoon pakken, zag. En dat hebben we altijd een beetje bijgehouden.